Hier staat André Smulders. Hij zal jullie meenemen in de auto en cybersecurity. Dus ik geef het woord aan André. Ja, dankjewel. Net voor de pauze werd er geroepen van ik ga vertellen hoe je straks een auto moet hacken. Wie verwacht ik jullie uitleggen hoe je een auto hackt vandaag? Dan heb ik heel slecht nieuws voor je, dat ga ik je niet vertellen. Het goede nieuws is dat er wel twee hele goede referenties zijn die precies uitleggen wat je allemaal moet kopen. Gewoon een boekwerk dat je kan lezen, wat je spullen allemaal moet kopen om thuis even je eigen hackerlabje op te zetten. Wat ik vandaag wel ga doen, is iets meer over de context en de ontwikkelingen van automotive vertellen. Ik zie de aandacht heel veel uitgaan inderdaad, met wat voor kastje kan ik een auto hacken. Dat is echt super leuk, super interessant, heel goed dat er heel veel aandacht voor is. Maar ik denk dat de problemen op termijn iets groter zijn dan dat. En dat we even iets breder moeten kijken om een aantal dingen te tackelen dan het voorkomen dat iemand je auto hackt. En ook waarom die ontwikkelingen überhaupt op dit moment aan de gang zijn. Mocht er vragen zijn bij voorspreker, ook stel ze gerust. Over kleding. De eerste spreker had volgens mij een veel betere keuze gemaakt. Mijn excuus is, mijn nette kleren zitten in de was dat ik een pak aan heb. Nou, wie ben ik? André Smulders. Ik werk voor TNO in de afdeling Cybersecurity. Ik werd laatst door LinkedIn en een aantal vakbroeders geattendeerd dat ik al 11 jaar bij TNO zit. Waarvoor dank trouwens voor de felicitaties en mensen die ik heb mogen ontvangen daarvoor. Ik ben ook al daarvoor, ik denk nu in totaal 18, 19 jaar bezig met informatiebeveiliging, heel veel risicoanalyse gedaan. En nu bij TNO in verschillende domeinen, waaronder ook in het automotive domein. Daar zal ik zo ook wel wat voorbeelden van geven, wat we als TNO daarin doen. Ik zit ook in Ditsum. Ditsum is een samenwerkingsverband tussen de TU, TNO, TU Eindhoven, TNO en heel veel bedrijven in Nederland die zich met automotive en verkeerssystemen bezighouden. En ik zit daar als expert in de security tafel. Dus we ook platform, dus ook Rijkswaterstaat zitten bijvoorbeeld, energie wat mensen van Rijkswaterstaat zitten, maar ook van technologiepartijen. En daar proberen we ook kennis te delen en te ontwikkelen om op automotive security gebied zorgen dat projecten ook veilig straks op de weg kunnen gaan komen. En ik zit in een INISA werkgroep die zich bezighoudt met intelligente publieke transportsystemen en daar security van. Wat ik eerst ga doen is even aan de hand, en ik heb vrij veel nieuwsberichten erin zitten, dat, om een beetje te illustreren van dat het allemaal geen theorie is, maar dat gewoon dingen in de praktijk zitten, ga ik aan de hand van een aantal nieuwsberichten en wat ontwikkelingen eigenlijk schetsen van waar hebben we het nu eigenlijk over. En eentje ervan is, maar dat weet eigenlijk iedereen wel die hier in de zaal zit, dat de rol van ICT in voertuigen alleen maar toe aan het nemen is. En dat zit ook steeds meer in de auto-industrie, zal niet verbazen, heeft het lang al bekend. Er zitten ook uitspraken in, bijvoorbeeld deze volgens mij van Audi. Je ziet ook dat de meerwaarde in voertuigen straks niet meer zit in paardenkrachten, maar gewoon in ICT-functionaliteit die je kunt bieden. Nou, wat voor de ICT-functionaliteit dan is, dat zal ik straks nog wat op een aantal voorbeelden toekomen. Maar je ziet dat er een enorme drijf is vanuit de industrie om ICT die voertuigen in te krijgen, omdat het gewoon een business case is. Nou, een andere is dat het herkenbaar is dat er ICT in zit. Nou, het voorbeeld van Volkswagen, dat is heel erg bekend. Dat geeft ook een beetje aan dat sommige dingen ook heel moeilijk te vinden zijn als het in software zit. Dat spul zat er al jarenlang in. Aan de hand van allerlei testen was wel duidelijk, niet alleen Volkswagen, maar ook de manier waarop getest wordt, dat de beloofde emissies, dat gaat over emissies, van CO2-emissie, niet altijd overeenkomen met wat er in de brochure staat. En als je dan gaat zoeken naar waarom zit die verschil dan in, dat soms heel moeilijk te vinden is. Nou, in ieder geval zat het in Schumel software bij Volkswagen. Maar het geeft ook iets aan dat ook voor andere functies soms heel moeilijk te ontdekken is, wat zit er nou precies in. Mocht er vragen over zijn, stel ze gerust. Andere is, dat je op ziet komen, is allerlei nieuwe functies. Hè. Een heel bekende is de autopilot van Tesla. Tesla die komt een nieuwe functie uit, die rolt hem in ICT uit. En het is eigenlijk gewoon een softwarefunctie. Er komt een over-the-air update en één keer kan die auto iets wat hij voorheen niet kon. En wat het interessante hier aan de case van Tesla ook is dat de eerste keer in de industrie een softwarefunctie uitgerold wordt over-the-air die veiligheidsfuncties beïnvloedt. En dat is ook iets wat automotive domein zo specifiek maakt. Als ik aan het stuur met iets ga veranderen, dus het stuurgedrag of het rijgedrag van die auto, dan heeft dat met safety functies te maken. Dat betekent ook dat de software die je daarvoor ontwikkelt dan allerlei safety eisen moet voldoen. Nou, dan zie je ook een beetje verschil tussen automobielfabrikanten. Tesla is een ICT-bedrijf wat auto's maakt. En je hebt heel veel autobedrijven die ICT gaan gebruiken. Nou, en je ziet ook dat het verschil tussen de perceptie over wat veilig is in uitrollen en testen van functies,
heel erg varieert over de verschillende automobielfabrikanten. Dus ook daar zit heel veel verschil in. Deze vond ik ook interessant, ik weet niet of iemand dat gezien had. Er zit een Easter egg in die autopilot. Ik vind het heel interessant als dat in de Microsoft producten zat, maar als het in een safety function auto zit, dan begin ik er een beetje zorgen over te maken. Het is leuk, hè? Er zullen best wel goed over nagedacht hebben, maar ik vind het wat minder spannend. Of minder leuk, laat ik zo zeggen. Andere waar we in TNO ook vrij druk in zijn, misschien heeft het in het nieuws wel eens een keer gezien. Wij doen vrij veel in het autonoom laten rijden van voertuigen. Dus een treintje achter elkaar rijden, eerste voertuig remt, tweede gaat daar min of meer automatisch op reageren. Dit helpt enorm om bijvoorbeeld, het heeft ook enorm voordelen om bijvoorbeeld emissie omlaag te brengen, doorstroming in het verkeer te verbeteren. En vergeet ook niet dat Tesla, die heeft nu best wel een slechte reputatie voor een aantal dodelijke ongelukken. Aan de andere kant, die functies bieden wel degelijk extra veiligheidsfuncties als je ze goed gebruikt en ook goed uitlegt aan de gebruiker hoe ze moeten gebruiken. Er zitten ook zeker voordelen aan. En eigenlijk denk ik de belangrijkste, die zit vooral ook in de mindset van heel veel mensen, en dan, daarom zeg ik ook, ik ga het niet over car hacking hebben, ik ga het over wat drivers hebben, is wat we nu de hele tijd hebben, is over het object auto. En dat het object auto maar veilig moet zijn. En wat we een beetje over het hoofd aan het zien zijn, is dat als we met allerlei auto's met elkaar en wegkantsystemen gaan acteren en dan komt ook safety in het geding, dat die auto niet maar op zichzelf staat als een object wat je kan beveiligen, moet ook nagaan denken in wat voor context opereert zo'n auto dan en waar zitten dan vervolgens de dreigingen. Een aantal mensen hebben misschien deze prijsstatie ooit wel eens gezien, maar de vraag is van, vind je nou de dreiging als je in een heel hyperconnected omgeving zit? Kan die met een rode stipje vinden? Nou, wees niet getreurd, er zit er niet in, maar ik denk op een gegeven moment gaat er wel even een rode stip ergens komen, maar dan moet je hem ook zien te vinden. Wat hierover gaat, eigenlijk wat ik hiermee bedoel, is straks als je helemaal naar het toekomstplaatje kijkt, is dat auto's dynamisch met elkaar in allerlei treintjes gaan rijden. Dus het betekent dat auto's met elkaar gaan communiceren en op die manier over de weg gaan rijden. Nou, dat is echt nog een vet toekomstbeeld. Maar je ziet ook tussenstappen die we aan het maken zijn, dat we dat daadwerkelijk aan het realiseren zijn. En dat betekent dus ook dat het denken van object naar ecosysteem moet om dat te kunnen beveiligen. En een niet geheel onbelangrijke, en deze zie ik, maar ik volg nu een beetje, zodat ik wat cijfers overgeven, kostenreductie. Een enorme drijving, hier gaat het al een paar jaar over. Als je een recall hebt, dus er zit een safety gerelateerd probleem in je voertuig, dan ben je als fabrikant verplicht om een recall te doen. Dus je moet dat voertuig terugroepen en die moet gerepareerd worden om die onveilige situatie eruit te halen. Maar een paar jaar geleden al was in een aantal bladen over de automotive industrie werd al geroepen, ja, 70% van al onze recall acties hebben te maken met software en elektronica. Het was nog het grootste deel zat gewoon in de elektronica achter zaken. Maar met de trend om meer ICT en meer software in die auto's te stoppen, zul je ook zien, ik zal zo de vraag stellen hoeveel je denkt dat dat op dit moment al is. Hoeveel procent van de recalls nu software gerelateerd is. En het voordeel is, als je straks alles digitaal gaat doen en over je updates kan doen, dan moet je wel alle stappen nemen om een recall te doen. Maar je hoeft fysiek die auto's niet meer naar de garage te brengen. Dat zie je hier ook staan. Hè. GM heeft net een recall gehad van 4,3 miljoen. Zoals niet ontkennen, dat staat gewoon in de krant. En de opmerking die vervolgens van GM komt is van, ja, maar de kosten die daarmee gemoeid zijn, zijn relatief laag. Want het is alleen maar een software update. We hoeven geen kosten te maken voor het vervangen van fysieke onderdelen. Nou, als je dat straks over die air kan doen, dan hebben ze helemaal minder kosten. Dus dat is een enorme kostendrijver om straks connected cars gaan te doen. Nou, de huidige status. Ik stelde net de vraag hè, van over volgens mij 2015 zijn een paar miljoen recalls geweest. Hoeveel ervan denk je dat er al software gerelateerd zijn? Kan je een getal noemen? Is dat 1%, is dat 2%, is dat 3%? Wow, nou, zover zijn we gelukkig nog niet. Dus gelukkig, hè, even nog maar 10% ongeveer van de recalls over 2015. En van die software recalls, dat waren er 189. Dus dit gaat wel weer, dit gaat met name over de US-market. De recalls die gedaan zijn, 74%, kan echt fysieke schade opleveren. Een ander deel gaat echt over persoonlijk letsel. Hè. Dus er kunnen fouten bijvoorbeeld in het deployment van de airbag zitten. Dat is ook geen onbekend probleem, firmware. En dan kun je dus ook persoonlijk letsel oplopen. En 3% anders, want ik weet niet wat precies wat anders is. Dat behalve fysieke schade en persoonlijk letsel aan de auto. Misschien dat de kleur eraf valt, dat weet ik niet.
Iets anders, en daar zie je ook een beetje van hoe werkt het dan met het updaten van voertuigen en het herstellen van voertuigen. Ook normaal zit dus de Amerikaanse situatie, zoals we uitleggen wat het verschil is met de Nederlandse situatie, is dat van alle modellen van 2013-2016 worden van alle recalls, dus alle openstaande recalls, niet alleen software, maar eigenlijk alle veiligheidsgerelateerde zaken, wordt in Amerika met 73% hersteld. En dat is van de relatief nieuwe modellen, die eigenlijk in een servicecontract zitten, toch eigenlijk regelmatig in de garage gaan en nog 73% wordt maar hersteld. En als je dan gaat kijken naar oudere modellen, dan zie je dat enorm afnemen. Nou, dit is iets wat denk ik op korte termijn niet opgelost wordt. Maar wat je ook wel ziet, is dat dit dus wel een enorm voordeel ook weer zou kunnen zijn als je over die air software updates kan doen. Want dat betekent dat je ook dat recall percentage omhoog kan brengen. Het is ook wel een duivels dilemma. Je introduceert iets wat iets probleem oplost, maar je introduceert waarschijnlijk ook wel een aantal kwetsbaarheden die dat probleem weer veroorzaken. Ik ben blij dat ik niet in de automotive industrie schoenen sta om die keuzes te maken. Dat is een hele lastige. Nou, een andere is, je zou zeggen, nou, weet je, die recalls, dat zal wel niet zo belangrijk zijn. Maar als je dan kijkt naar die recalls van die eerste categorie, dan zie je dat bijvoorbeeld voor de airbag, die toch redelijk essentieel is als je ongeluk hebt dat die wel uitgaat, dat bekend is dat die het niet doet. En dat je daarvoor even naar de garage gaat, is nog maar 44% of 47% die dat laat herstellen. En ook voor de ophanging. Hè. Dat heeft dan niks, misschien in een aantal gevallen niks met software te maken, met gewoon de fysieke aspecten. Maar het wordt gewoon niet hersteld. In Nederland liggen die percentages een stuk hoger. Dat komt ook omdat we een heel andere vorm van registratie hebben. Hè. Dus de RDW heeft een heel goed overzicht van welke voertuigen op de markt zijn. En die heeft heel goed contact met de leveranciers, die weten ook welke kwetsbaarheden zijn. En we hebben een hele goede gebruiksadministratie. Dus we kunnen gewoon heel direct weten wie welke auto heeft die aan moet spreken om dat te laten herstellen. Wat ik wel schokkend vond, en dat wist ik ook niet, is je zou zeggen dat dan hoor je iedereen roepen van software APK. Dus we gaan lekker software updates gaan we in de APK stoppen. Nou, zover zijn we niet. We zitten nu op VN-niveau, zijn ze de eerste verkenning aan het doen hoe je dat zou moeten doen. Dat gaat echt wereldwijde regels die daarvoor gaan gelden. Maar als ik nu naar de garage ga en ik heb een APK en mijn ruitwisselblad is versleten, dan kom ik niet door mijn APK in. Als ik nou een recall heb staan op een stuurstang die zou af kunnen breken, dus echt al door een fabrikant teruggeroepen voertuig wat hersteld zou moeten worden, komt die geruisloos door de APK in. Dat is namelijk wettelijk niet geregeld om dat te doen. Nou, als we dat nog niet geregeld hebben en we hebben software nog niet in de regelgeving zitten, vergeet het maar dat we dat op korte termijn in de APK gaan regelen. Ja, dus we hebben daar wel even een uitdaging in te gaan. Niet onoplosbaar, we moeten het even wel doen. Nou een andere iets wat en dat is een beetje de opmaat wat ik net al zei, is we gaan steeds met een digitale garage. Dus eigenlijk wordt dat voertuig wordt online beheerd. Nou, Tesla is eigenlijk wel een van de extreme voorbeelden van. Maar eigenlijk, er gaat iets mis of er is iets niet goed in de Tesla, dan komt de software update en het probleem is gefixt. En zeker omdat die eigenlijk een basisplatform hebben wat relatief simpel is. En alle functies worden in software geregeld. Zoals leuk. Ik heb het zelf niet gedaan, maar ik heb wel mensen gehoord die naar een Tesla garage zijn gegaan. En dan geef je van tevoren aan wat voor auto wil je denken te gaan kopen. Dan hebben ze er eentje staan. Ze draaien de software erin en je gaat rijden met het type wat je straks gaat kopen. Briljant. Maar goed, het betekent dus wel dat al het beheer van die voertuigen, hè, dus als je naar de toekomst gaat kijken, zou best wel eens allemaal online kunnen gaan. Je ziet het ook nu. Sorry. Hoe lang denk je dat zo'n autofabrikant straks die software weer gaat verstrekken? Stel, ik kan nu een Tesla kopen en ik heb dat ding dus al 20 jaar op. Kan ik dan nog software updates? Ik heb geen idee. Ik weet alleen dat het wettelijk nog niet geregeld is. Nee, zou je de vraag kunnen herhalen? Oh, sorry, de vraag was van als ik nou straks een Tesla koop, wordt die over 20 jaar nog geüpdate? Nou, ik weet het niet. Ik heb geen idee. Ik weet alleen dat die markt zich en ook die OEM's zich ontzettend aan het ontwikkelen zijn. Maar waar ze precies naartoe gaan, ik heb geen idee. Wat ik wel zie, en het is ook van deze week volgens mij van aankondiging, dat eigenlijk streaming software updates, dat wordt het helemaal. Hè? Dat is wat ze zeggen. Dit is één van de aspecten die ik nu zie. Een andere die ik zie, en het gaat over, die software updates gaan over nieuwe functies. Maar als ik naar een digitale garage ga, die auto's altijd connected, ik kan remote maintenance gaan doen, dan kan ik ook parametermanagement gaan doen. Nou, wat denk je, wat kan daar nou mee misgaan? Ik heb bijvoorbeeld een andere hoek genomen. Dit is een Airbus. Dat ding is uit de lucht gevallen tijdens een test. Een paar doden ook opgeleverd.
En waarom is dat nou gebeurd? Ze hebben voor de test hebben ze nieuwe parameters in het motormanagement gezet. En drie van de motoren, van de vier, zijn die parameters niet goed ingekomen. Het ding gaat de lucht in, de piloot denkt gas te geven en drie van de motoren gaan uit omdat die parameters gewoon niet kloppen. Nou, en als je dus updates gaat doen, moet je niet alleen na gaan denken over je software updates om functionaliteit te veranderen. Je moet ook na gaan denken hoe je op veilige manier met parametermanagement gaat doen. Waarom is dat belangrijk? Nou, ik denk dat een aantal mensen dit voorbeeld ook wel kennen. En dit is een, iemand die een nieuwe Volvo gekocht heeft. Volvo heeft passagierdetectie, of voetgangerdetectie. Dus die meneer met zijn Volvo zegt, joh, ga hier even staan. Ik kom aanrijden en laat zien hoe passagier of voetgangerdetectie werkt. Nou, exact. Nou, precies. Dat is precies het voorbeeld. Heel goed dat je dat weet. Maar dat is ook, dit is een gebruikersfout. Hè? Dus die bestuurder denkt, ik heb die functie en die functie zit er niet in. Maar stel nou dat ik die functie wel gekocht heb en de fabrikant maakt een fout en zet hem per ongeluk default uit. Hè, dus ook in dit geval, hè, dat is even best wel hilarisch, gewoon een gebruikersfout. Maar ook dit soort voorbeelden kunnen gaan ontstaan omdat gewoon het beheer van zo'n voertuig fouten gemaakt worden. Dus een functie die dagelijks aanstond, is door een verandering in parameter veranderd. En het kan ook over veiligheidsfuncties gaan. Er zijn ook wat andere voorbeelden, die kon ik niet in het publieke domein vinden, maar ja, dat dit ook al gebeurt. Dit soort online parametermanagement. Die heb ik gemist. Ik hoor ook net dat er een voorbeeld is van politieauto's die teruggaat en dat niet meer kon vinden. Oh, die, ja, ja. Dat dus als de functie zit om botsingen te voorkomen, dat heel erg lastig is als je een dief van de weg af wilt rijden. Dat is anders die functie had zonder aan, inderdaad. Dus, nou, en ook wat ik eerder al zei, hè, verschil zal er gewoon zijn. Hè. In het verleden is ook wat, dit is al een vrij oude case. Dit is een case die Toyota ook verloren heeft. Dus een paar mensen hebben een rechtszaak aangespannen. Die zeiden, ja, dat ding rende niet, terwijl hij het wel moet doen. En dan heeft een expert naar gekeken. Dan bleek dat ze gewoon eigenlijk spaghetti software hadden. Ik denk dat Toyota ondertussen de zaken op orde heeft. Ik denk Tesla ook als ICT-bedrijf. Maar ik weet het niet. Er zijn heel veel automobielfabrikanten. En er komen steeds nieuwe spelers bij. En ik weet niet hoe ze het doen. Nou, het wordt al onderhouden, het wordt alleen niet doorgevoerd door de gebruikers van die auto's. Want die fabrikanten hebben wel degelijk oplossingen op de plank liggen. Ik krijg best uw inderdaad. Nou, een andere, ik heb de naam hier maar weggehaald, want ik vond het een beetje corny. Maar dit is bijvoorbeeld hoe banken een websitebeveiliging doen en of ze alles netjes geïmplementeerd hebben. Nou, als ik hoor van ja, we gaan naar banking grade en military grade security. Ik denk dat dat de oplossing is. Nou, hier laat ik het even bij. Dus gewoon, de boodschap is, verschil zal er zijn. De toekomst. Ja, het is altijd leuk om een beetje in de glazen bol te kijken. Om dat een beetje uit te leggen ga ik, we hebben het heel veel over de network car. Wat is dat nou eigenlijk? Hè? Ik hoor allerlei dingen als, ja, dan kun je je updates draaien. Ik kan allerlei dingen doen, maar waar gebruik ik nou die netwerkverbindingen voor? En waarom zijn ze in sommige mate nou belangrijker dan andere? Nou, dat is een beetje... Dit is geen 100% dekkend plaatje, maar om een beetje een idee te geven. Ik heb hier een voertuig en ik heb hier een bestuurder. Dus ik heb bijvoorbeeld netwerkconnectiviteit om bijvoorbeeld muziekdiensten naar een radio te sturen. Dat is leuk voor die gebruiker. Dan kan hij lekker naar de radio luisteren, zijn streamingdiensten, hartstikke goed. Ik kan bijvoorbeeld ook informatie sturen van als je nou daar naartoe rijdt, dan heb je een parkeerplaats vrij. Nou, dat is allemaal niet zo heel spannend. Als je informatie fout is, dan heb ik een corrupte muziekdienst of ik sta bij de verkeerde parkeerplaats. Allemaal niet zo heel erg spannend. Rood en groene pijltjes, dat is de netwerktechnologie. Met name zit nu ITS G5, er zijn ook wat andere benamingen voor. Dat is echt heel specifiek voor car-to-car communicatie ontwikkeld. Dat is een specifieke wifi protocol om dat te doen, de hoge snelheden met elkaar te kunnen communiceren. En groen zijn dingen als Bluetooth en GSM en cellulair-achtige technologieën. Je ziet dat dit dominant een beetje de cellulaire hoek is. Dan heb ik ook safety-achtige informatie, hè, dus veiligheidswaarschuwingen. Daar zitten we bijvoorbeeld met diverse partijen, worden er ook projecten op gedaan, hè, bijvoorbeeld om spookfiles te vermijden. En
dat kun je zowel via cellulair als via zo'n wifi-P-verbinding naar de auto sturen. Dan wordt het wel iets kritischer, want je stuurt namelijk veiligheidsinformatie. Bijvoorbeeld er staat hier ergens een blokkade op de weg, daar moet je rekening mee houden. Maar het wordt nog steeds aan de gebruiker gestuurd. Ik kan allebei die technologieën ervoor gebruiken. Dan wordt het al net even iets anders. Hè. Ik heb bijvoorbeeld een smartphone en dan ga ik direct functies van de auto bedienen op afstand. Bijvoorbeeld ik ga de auto uit en aanzetten, ik ga de deuren openen, ik ga de airco aanzetten. Dat kan ik met mijn smartphone doen. Maar het gaat al iets meer richting de functie in de auto zitten. Dan wat ik noem de digitale garage. Hè. Dus je hebt een connectiviteit om software updates te doen. Nou, ik denk dat je daar al iets meer eisen gaat stellen in je security en safety-achtige aspecten waar je ook rekening mee moet gaan houden. En dan de laatste categorie is wat we ook met verschillende partijen doen, is, er zijn heel veel partijen mee bezig, is om coöperatief bijvoorbeeld trucks achter elkaar in de trein te laten rijden. En dan zie je ook dat als de voorste truck iets doet, de tweede eigenlijk semi-automatisch erop reageert. Dan wordt het echt spannend. Dus als ik dan een bericht stuur van de eerste truck naar de tweede, moet die tweede wel op een goede manier ermee omgaan. Nou, dat is allemaal heel erg leuk als ik bijvoorbeeld met twee auto's van dezelfde fabrikant rijd, die vertrouwen elkaar wel. Hoe ga ik een ecosysteem van miljoenen auto's nou zeker weten dat dat bericht dat via een heel veilig kanaal binnenkomt, wel te vertrouwen is in een ecosysteem wat ad hoc opgebouwd wordt. Want ik ga namelijk niet van tevoren bepalen met wie ik op welk moment de auto op de weg rijd. Er zit echt een enorme uitdaging. Wordt discrepantie, heel veilig kanaal? Nou, het kanaal is superveilig, maar goed, als ik een crap ingooi, dan komt de crap uit. En dat kan soms tot ongelukken leiden. Nou, dat maakt ook een beetje een onderscheid. Dus, ja, bovenste gebruiker informeren kan al een beetje tricky zijn. Hoe verder je eronder komt, wordt het al wat meer kritisch. En zeker als je ook nog naar autonome functies gaat. Nou, dat heb ik een beetje. Ook nog is om. Je hoort veel van Tesla is een zelfrijdende auto. Dat is een autonoom rijdende auto. Gelukkig hebben ze in de automobielindustrie al lang over nagedacht om op verschillende niveaus van automatisering aan te kunnen geven. Hoe lang heb ik eigenlijk nog? Ja, nog 10 minuten. Oh, okay. Nou, level 0 is ergens een Oldsmobile en dan heeft de gebruiker volledige controle over alles. Het enige misschien dat hij een rembak achter heeft of een automatische versnelling. Ja, dus dan, dat is wat level 0 is. Level 1 is dat als je een veiligheidssysteem gebruikt, dat bijvoorbeeld die auto dat gaat ondersteunen. Dus bijvoorbeeld rembekrachtiging, ABS-achtige zaken. Dan gaan we naar level 2, dat is Tesla. En de bestuurder deelt controle. Dat maakt de Tesla ook zo vanuit een safety perspectief een beetje gevaarlijk. Want eigenlijk is de Tesla bedoeld om wel functies uit te voeren, maar de bestuurder moet altijd in kunnen grijpen als het net iets anders wordt. En dat is heel vervelend, omdat die auto namelijk sneller kan besluiten dat jij de controle over moet nemen dan dat jij kan besluiten dat je dat moet gaan doen. En daar zijn ook een aantal ongelukken mee gebeurd. Maar goed, dit is een level 2, hè? Dus het bestuurder deelt controle. Dan level 3, dat is wat Uber nu aan het doen is. En volgens mij zijn er meerdere steden nu, Uber was volgens mij vandaag aankondiging dat ze echt nu beginnen. Er zijn er meerdere. En dan zie je dat de bestuurder alleen in bepaalde condities nog wat hoeft te doen. En waar men het toe wil, hè, als we het over autonoom hebben, dan moet je even teruggaan naar de film Total Recall. En dat is die Johnny Taxi. Hè. Je stapt in en zegt ik wil daar naartoe en vervolgens wordt alles geregeld. Ja, dit is nog behoorlijk utopie. En waarom? Omdat voor sommige situaties redelijk voorspelbaar zijn in de context, kun je best helemaal autonoom rijden. Ik ben net op vakantie in Corsica geweest. Ik weet niet of een auto nu daar zelfstandig in staat is met tegenliggend verkeer en met een veilige manier doorheen te manoeuvreren. En ik denk dat het ook best wel een tijdje gaat duren. Nou, en waar het echt tricky en gevaarlijk vanuit safety optiek gaat worden, is van als we van de simpele auto met de bestuurder aan de controle naar volledig autonoom gaan. En als we nog eens een keer van die oude auto's naar een volledig connected omgeving gaan, dus wat andere auto's met elkaar gaan interacteren en ook met elkaar het wegbeeld gaan vormen. Nou, dat betekent namelijk als één auto zich niet netjes gedraagt, die andere gaan reageren op signaal die van je auto komen. Nou, daar moet je wel even over nadenken hoe je dat gaat doen. En zeker als je weet dat het deel gewoon niet op orde is. Nou, wat is nu de volgende stap? Dan zit ik al bijna in mijn afronding. Eigenlijk is hier de boodschap wat ook in cybersecurity in het algemeen geldt. Hè. Vroeger zijn we altijd heel erg begonnen met systeembeveiliging. Daarna zijn we wakker geworden van je moet ook wat aan resilience gaan doen. Hè. Dus je moet veel meer aan monitor en respons gaan doen. Technieken daarvoor ontwikkelen.
Je moet nadenken over defense and tolerance. Hè, dus niet iets maken van nu is het veilig binnen de context die ik bedacht had. Je moet ook nagedenken, is het over 20 jaar, hoe ga ik dat dan hemelsnaam doen? Ga ik dan componenten uitzetten, wat ga ik met mijn architectuur daarin doen? En je moet veel meer nagedenken over hoe je risicomanagement gaat doen in zo'n complexe ecosysteem. En daar zit denk ik de uitdaging, zeker ook in het automotive domein, als je de stip heel ver op de horizon zit, dat je allemaal autonoom met elkaar communicerende voertuigen gaat krijgen. Dan moet je van een define time en runtime security gaan nadenken. Hè. Dus niet van tevoren, ik heb dit gedefinieerd, dit zal de situatie wel zijn, dit is veilig. Dan moet ik ook nagedenken hoe als dat systeem eenmaal up and running is, hoe ik het dan nog steeds veilig hou als de context iedere keer verandert. Dit is echt best wel een flink vraagstuk en die geldt ook voor cybersecurity in het algemeen. En niet alleen voor de network car, hè, dus de auto bijvoorbeeld met onderhoudsfuncties, maar ook met de auto in relatie tot andere systemen, bijvoorbeeld het wegkantsysteem. En de partijen die daaronder spelen die jou van informatie gaan zien waar jij iets mee moet. Nou, en dan nog wat overwegingen en uitdagingen. Hè, van hoe ga je dit doen als je geen single point of control hebt? En dus je hebt wel een single point of control van de fabrikant voor zijn voertuigen. Maar je hebt geen single point of control over het hele wegsysteem. En hoe houdt zich daarin gedragen? Hoe vind je de rotte appels? Ja. Als je niet naar de software kunt of mag kijken op dit moment om te bepalen of goed is. En als je dan mag, hoe doe je dat dan? Ja. Hoe vind je dan de rotte appels? Hoe bepaal je of een auto waar je mee communiceert wel of niet kwetsbaar is of verkeerde informatie stuurt? En de leestips waar ik het eerder over had, lees deze. En dan ben je behoorlijk goed op de hoogte. En vooral die. De Car Hackers Handbook, dat is de update, er was al eentje die is al gratis beschikbaar. Ik was verbaasd hoe ver ze hier al zijn met het beschrijven van de nieuwe technologie die op ontwikkeling is. Dus die is echt leuk en die andere, dat is gewoon als je wil spelen, moet daarmee beginnen. Ken is een auto netwerk, dat is een netwerk wat in de auto ligt, dat is ook op basis van de All Boys Network met SS7. Ontworpen 0,0 security in mind en als je wil, als er gefiespeukt wordt in auto's, is het op die kernbus op dit moment. En dat is eigenlijk relatief simpel. Dus als je wil beginnen, begin daar. Greg Smith heeft in zijn boek ook open garages.org genoemd. Zijn er al Nederlandse voorbeelden van voor zover je weet? Nog niet. Je ziet wel omdat we hebben geen sterke automobielindustrie in Nederland. Dus als het gaat over car hacking zit niet de kern van die activiteit zit niet in Nederland. Wat je wel ziet is dat wij veel meer met coöperatieve systemen bezig zijn en voertuigen met wegkantsysteemcommunicatie. Wij zijn ook grote projecten aan het doen in Nederland. Er komen binnenkort weer wat nieuwe testen waar we met een corridor met coöperatieve functies, bijvoorbeeld roadwork warnings of voertuigen die elkaar berichten gaan sturen om een wegbeeld te kunnen verbeteren. Dat de corridor loopt van Nederland, Duitsland naar Oostenrijk. Je ziet dat daar systemen neergezet worden die nu in de testfase zitten om te kijken of dat functioneel allemaal goed gaat werken. En pas als het een beetje beeld krijgt dat het functioneel goed gaat, dan komt er ook een business case om de security gewoon goed in te gaan bedden. Er wordt nu op een aantal punten nagedacht over security. Maar dat wordt pas echt groot als je daar een goede business case onder weet te leggen. Nou, wat er nu wel over nagedacht wordt, is of je niet voor hackathons zou moeten doen om dat versnellen van die security te kunnen, ja, in ieder geval het verbeteren van die security te kunnen versnellen. Dan kun je die auto's onder elkaar laten communiceren, maar doe je dat niet net als met wat Garmin nu al heeft, 5 kilometer licht en naar voren te bewegen? De vraag hier is waarom. Ja, de vraag, als ik het goed samenvat, is waarom wil je de auto's met elkaar kunnen laten communiceren als bijvoorbeeld Garmin al in staat is om aan te geven over kilometer lichten wat op de weg. Wat je ziet. Er zijn 5 of 10 voertuigen die dat signaal geven. Ja. Dus al het is kans groter dat waar ik. Ja, nou, wat je ziet is dat dat kan. Maar je ziet ook dat als je kijkt naar de toekomst waar we naartoe willen, is veel efficiënter gebruik van het wegdek. En dan zie je dat de afstanden en de snelheid waarmee gecommuniceerd moet worden, de snelheid toeneemt en de afstanden korter worden. Dus we zijn nu bezig met een aantal die toepassingen in Nederland die een beetje à la Garmin zijn, maar wel met het beeld dat je naar veel kortere afstanden en hogere snelheden moet gaan. Dat zie je dus ook dat je dat niet met
in een aantal gevallen niet met de huidige technologie kunt doen. Wel met, misschien met technologie in ontwikkeling is. Dan gaan we heel veel op de vraag, wordt dat, kan het niet met 5G? Dan moeten we heel erg in de standaard gaan duiken. Dat is voor iemand anders een keer misschien op toe te lichten. Daar zitten nog wat beperkingen aan, dus het gaat om safety. Dat is ook nog een vraag. Ik vraag me af of je voor zulke systemen, zulke dingen, die een heel erg complex geheel vormen, een heel complex ecosysteem vormen, niet naar, op, naar een wat andere, minder deterministisch, programmeermodel toe moet. Want ik denk dat als je auto's programmeert op een klassieke deterministische manier, dat je daarmee ook meteen de kans op hele vervelende, onverwachte deadlocks inbouwt. Terwijl als je ze meer benadert als biologische systemen, als organische systemen, dat je daarmee een soort inherente resilience, inherente bestandheid tegen fouten kunt inbouwen. Maar meteen ze worden daarmee meteen ook een klein beetje onbetrouwbaarder, uiteraard. Hè? Zoals je op een paard rijdt. Vergelijk je auto met dat paard. Paarden hebben hele grote voordelen. Een paard komt thuis, ook als jij niet vertelt waar hij naartoe moet. Maar tegelijkertijd kan een paard ook wel eens een keer nukkig zijn. En niet helemaal doen wat jij zegt. Dus ik denk dat je meer naar die analogie. Dat kan, hè. Daar wordt ook druk naar gekeken. Dit is wel een beetje een zijsprongetje. Als ik kijk, ik heb een paar keer safety aangehaald als onderwerp. Safety denken is misschien een deel een belemmering hier, maar ook iets wat je niet zomaar los kunt laten. Als je kijkt naar waar wordt nou safety op gebaseerd, is kunnen aantonen dat het systeem werkt zoals je ontworpen hebt dat het zou moeten werken. En dat ontkom je bijna niet, zeker in dit hoog potentieel impact deel, aan iets wat je bewijsbaar min of meer kan afpellen. Maar je kunt het niet loszien van de context. Kijk, je kunt, net zoals een mens alleen maar een mens is in de context van een maatschappij, van dieren, is het onmogelijk om een individu geïsoleerd te maken. Ja, nou dat klopt helemaal. Dat is precies waar ik naartoe wil met mijn verhaal. Is dat namelijk het huidige denken gaat over het onzekerheid weg kunnen nemen uit zijn object. En daar wordt alle regelgeving op gebaseerd. En dus je gaat naar een object kijken en zegt, nou, dit kan er allemaal misgaan als ik weet wat mijn context is. Die onzekerheden ga ik allemaal uitmodelleren en testen en weet ik wat allemaal. En dan is het veilig. En wat ik ook zeg is van, ja, je gaat dus naar een hele ander wereldbeeld. Maar dat betekent dat het hele denken over het ontwerp van die systemen, wat bedrijven moeten gaan doen in een organisatie en funding voor vrij moeten gaan maken op de schop moet. De regelgeving moet op de schop. En vervolgens moet je ook allerlei andere systemen gaan introduceren die met elkaar gaan leven in zo'n auto. Om een voorbeeld te geven, vanuit ICT Security kijkt een heel ander perspectief naar het ontwerpen van systemen dan safety. En als safety bij bedrijven dominant is in denken, dan zullen ze altijd naar oplossingen gaan zoeken waar ze bewijsbaar van kunnen zeggen, dit werkt. En dat is bijvoorbeeld ook zo ingewikkeld als je artificial intelligence in dit soort systemen gaat bouwen, omdat je daar de safety niet van aan kan tonen. Het is in dat denkmodel. Dus ik ben het helemaal met u eens dat we daar naar iets anders moeten. Dat is ook een beetje het betoog van mijn verhaal. Maar we moeten ook heel goed beseffen dat dat tijd gaat kosten. Omdat het best wel een hoop tijd kost om A, die mindset om te krijgen. Regelgeving om te buigen. En vervolgens dan de dingen te gaan doen die goed zijn. Dus we zijn er voorlopig nog niet. Dat is een beetje de boodschap. Dat is de goede nieuws inderdaad. Ik heb de vraag, als je nu kijkt naar een hackershandboek voor de auto's. Hè, we hebben nu een toolset om dus je auto onder handen te nemen. Als je dat nu doet en je gaat dus nu de weg op en je veroorzaakt deze aanrijding en dergelijke, ben je dan nog steeds helemaal verzekerd? Ik ben geen jurist, ik ga geen antwoord geven. Ik denk wel dat ik een antwoord weet. Dan belt Tesla om te zeggen, jij hebt een software te creëren, je niet zou zien met het ongeluk verleden week. Zij hebben data van die auto ontvangen en ze roepen Blair gewoon keihard in de media om hun eigen belang te ondersteunen. Dat is meneer 150. Geen officiële justitie zou het in zijn mond durven nemen. Zou geen enkele uitspraak willen doen, anders dan naar grond gaan en niet met Tesla te vechten en een rap hebben ze praatjes gekomen. En ik denk dat het hier ook zou gebeuren. Meneer, u heeft zitten hacken, wat? Kijk er maar naar. En dat is wel interessant, want waar ligt de bewijslast dan? En hoe ga je dat dan tegendelen? Het gaat hier om de media, hè? Ja, precies. Als je Tesla als voorbeeld neemt, hè, Tesla is iets eerder als je gaat zitten hacken. Die bel je op als zodra je met iets met een kabel in die auto prikt. Tenzij je er eentje hebt waar geen chipkaart in zit. Ja, maar dan ga
Mag ik een hartelijk applaus voor André? Ja. Knop om. Is Arjen in de zaal? Ik heb hem niet gezien. Oh ja. Heb jij een eigen laptop?